Hier zitten die 60-plussers van me. Zomaar zo. 60-plussers. Met wat of met wat? Dan. 50-plussers. Ja, oké, vooruit. 60-plussers. Ja, dat kan niet dan. Er is een administration. Ja, ik kan niet zeggen wat kan niet naar boven, ga naar onder. Is 60 plus, 67 plus. Ja. Welkom bij Kawina in concert. Ja. En kijk eens Den Haag. En daarom zijn we hier op Den Haag. Is die begin. We zijn mensen van Den Haag zijn die beginnen zo. Zien ze het? Ja. Die een outfit gekocht. Je ziet, ik was goeiedag gedrukt hier in Den Haag. En ik zag het bij de outlet van Vibra. Iets leren. Let's start bezig met de voorbereiding. Welkom namens Short Sister Productions. U weet, we hebben gedaan in 2015. Stonden we hier met Caseco in concert. Ja. Hebben we de plaats geschud. Ja, u weet, het is Nederlands zo. We zijn er aan. Dat Nederlands hebben we de plaats geschud. En nu zijn we terug met Kawina in concert. Ja? En Kawina in concert, kijk, daar mag alles. Kijk, bij Caseco zei ik het nog van mensen, rustig aan. Ik heb niet genoeg Florida water. Maar dit is Kawina in concert, alles mag. We zijn voorbereid. En ook jullie hebben we een heleboel andere mensen gezegd, kom niet, want er moet ruimte zijn. Vroeger werd het alleen gespeeld op taxi. Ja toch? Er werd in de stad gespeeld, dat mocht niet. Ja, want men zei, ja, het is muziek om dingen te krijgen en noem maar op. Maar tegenwoordig, en vooral in de 90 jaren, dankzij de komst van Subrusani en Aisasi, wordt het overal gespeeld. Tot de dag van vandaag. En daarvoor alvast een applaus. Jullie toe. Jullie zijn er klaar voor, ik ben er klaar voor, zij zijn er ook klaar voor. Kawina in concert! Rumba!
So
Wat denk je zelf? Dat is het mooie van Kawina. De teksten, hè? De teksten. En alles wat ik daar zeg, ja, toch? Je weet, en als vroeger een pokoe, dat is wat het was met Bas betekenen. Oh ja. Zoveel discussie. Zoveel discussie. Dus wij is er even een poot.
Ay! Ah! Je plakt ons. Je plakt ons. Ja. Je plakt ons met die rode ogen. Niet die andere todo. Maar Kawina muziek, het blijft gezellig, het blijft leuk. Maar op zulke momenten moeten we zeker weten ook meenemen al die geweldige Kawina artiesten, al die geweldige Kawina muzikanten die ons zijn voorgegaan. Die gezorgd hebben dat we vandaag hier kunnen staan. En het is een moment om ze even ook die gratie te geven. Weet je, er zijn een heleboel. Niet alleen maar zangers, maar ook de man die de plek naar boven. Ja, en zonder eens de korte doen we elkaar maar toenemen. En dan dadelijk weet je allemaal ook de was op elkaar en zo'n sapmoro. Weet je een mooi beetje aan. Maar als ik denk aan Johan Sebeda, aan het Schelvoort, als ik denk aan Pamonti, Ja. die gezorgd hebben dat hij, als hij het doet, weet je, als we denken aan die zo natuurlijk Ronnie Nederland, die daar. Ja. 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 We hebben nu pauze afgezet. We hebben pauze. Daarom brengen we een super medley van één van ze. Van één van ze. Die nog dat support. Misabi. Ik kan weten. Nee. Ja, van Mika. Ja. Dat is steeds de schoenen uit.
Fosse não ver quando a captura já é assim sobre o sangue, era a alguém que eu fiz sobre o fora. Mas já, o que vai lá é ferro. Mas o que é difícil de ruimte geven, want ze zijn intussen 50-plussers. Weet je wat er gebeurt? Ga je even plassen. U brengt de ruimte, gaat u even plassen. Gaat u even wat drinken, gaat u even wat eten. En dan zijn we straks terug. Dames en heren, mag ik een applaus voor de eerste keer?